ga je genieten dit weekend? Ja, A, omdat het onze eigen bad is. Het gebeurt niet zo vaak. Het zijn allemaal een beetje gelijkwaardig, heb ik het idee. Ja, en het is elk jaar weer heel bijzonder dat je toch op een NK mag zwemmen. Vroeger heb ik heel lang gezwommen, vanaf mijn 8e tot mijn 17e. Toen 35 jaar niet. En toen ben ik weer begonnen, omdat het gewoon zo'n leuke sport is. Ja, het is echt kracht, lenigheid, conditioneel, alles bij elkaar. Dus je moet alles trainen. Hoe vaak train jij in de week? Ik train, ik heb 3 uur watertraining. En naast ongeveer 1 tot 2 uur op de kant trainen, zoals krachttraining of conditietraining. Dames, hoe goed zijn jullie? De middenboot zijn wij, denk ik. Ja. Nederlands kampioen dit weekend, of is dat net niet haalbaar? We gaan er wel voor. Ja. Wanneer ben je begonnen? Ja, toen wij waren denk ik. Waarom? Na mijn leszwemmen was het altijd en dacht ik, ja, dit wil ik. Wat zij doen, dat wil ik kunnen. Nou, nu doen we dat. Ja. Hoe groot is de kans dat deze 3 dames Nederlands kampioen worden? Ik denk bij Astrid wel zo'n, nou zeker 50%. De 2 andere dames weet ik niet zo goed, want die zwemmen voor het eerst master. Dus een beetje lastig om dat in te schatten. Wat is de kracht van de 2 dames? Dat ze elkaar heel goed aanvoelen. Dat ze heel goed vertrouwen op elkaar. En van Astrid? Astrid blijft altijd heel mooi bij zichzelf. Echt een soliste die op eigen kracht durft te vertrouwen. Yo, dames! Hoe moeilijk is synchroon zwemmen? Nou, je moet kunnen turnen, je moet kunnen balletdansen, je moet maat kunnen houden. Kracht en lenigheid kunnen combineren. Conditie? Conditie is een hele intensieve sport. Het bestaat al in de jaren 30 in Amerika. Was er een vrouw die daarmee begon. En ik ben niet helemaal zeker hoe lang het hier in Nederland daadwerkelijk wordt uitgeoefend. Onze vereniging bestaat wel al meer dan 100 jaar. Dus we zijn heel, heel lekker oud en een van de eerste verenigingen in Nederland. Hoe groot is jullie synchroon club? We hebben ongeveer 40 leden. En dan hebben wij nog zo'n rond 13 trainers. Voor zo'n kleine, toch wel kleine stad als Zwolle is het best wel al een grote synchroon afdeling. Hoeveel uren in de week zijn jullie ermee bezig? Wat moet je trainen allemaal? Nou, 7 uur hebben we echt gewoon watertraining. En daarna doen we allebei nog in de sportschool ook nog krachttraining daarna. Ik wens jullie heel veel succes komend weekend. En wie weet heb ik nu al met de Nederlands kampioen gesproken. Ja, dat zal wat zijn, ja, hè? Ja. Succes! Dankjewel! Is het een populaire sport? Het is een hele kleine sport. Ja? Ja, het is een heel klein wereldje. We kennen eigenlijk iedereen in de wereld. Maar hoeveel deelnemers heb je bijvoorbeeld? Ik denk dat wij komend weekend zo'n 80 deelnemers hebben. Uit Nederland en België? Ja. Oké, okay, dat is niet veel. Nee. Nee. Nou, vorig jaar was ik Nederlands kampioen. Nee hoor, het is zoals het is. Ik doe mijn best en we zullen zien. Die andere meiden die zijn allemaal een beetje gelijkwaardig, heb ik het idee. Ik ken ze wel. Dankjewel, Sira, dan straal je echt ontzettend uit. En dat is ook belangrijk, toch? Ja, zeker ja. Maar het is gewoon super leuk om te doen. Dus ik probeer er vooral van te genieten. Wat het wordt, dat wordt het. En, ik wens jou heel goed. Ja, dankjewel. Ga je genieten dit weekend? Ja, A, omdat het ons eigen bad is. Het gebeurt niet zo vaak. Dus eigen publiek ook op de tribunes. Daar gaan die meiden ook ontzettend van genieten. Ja, en het is elk jaar weer heel bijzonder dat je toch op een NK mag zwemmen. Ja. Bye.